Eén keer in de week trouw kom ik even hier bij Greetje even om een visje te halen. En even een praatje houden zo. Hey, dat hoort erbij en dat doen we al jaren. Is het lekker? Oh, heerlijk. Lust er nou wel een. Ja, ik vind het heerlijk hier hoor, alles vis. Is hier goed. Ik mag graag over winkels, ook wel in een ander soort winkel natuurlijk, waar het personeel ook wel eens tijd heeft voor een praatje. Hey, het hoort er wat bij, hè? Niet dat zakelijk allemaal hup. Oh, en dat is toch wel plezierig dat het nog plaatsvinden kan. Ja. Maar jullie zitten er ik maar prins heerlijk bij. Nou ja, het is een beetje zo'n hoekje om even te praten of zoiets. En ik word er niet rijk van en hun worden er niet arm van. En het is gewoon heel leuk werk. Zo leuk, het is een stukje leven voor mij. Dus, Ja, is dat zo? Ja, ik zit straks over 2 jaar, 50 jaar in het vak. Dus Zo. ja, bij mijn vader en bij mijn broer en zo. Ja, zo is het begonnen. Nou zie ik sta hier nog 14 jaar en het wordt straks overgenomen door C1000. En dan is het de vraag of ik blijven mag. Wij hebben eerst 50 jaar op het Hoekste Rent staan en toen moesten wij daar weg voor de Kommaar. Toen ben ik hierheen gegaan en mijn broer naar Bilgaard. En zo is het gaan. Dus, En dan wil je hier misschien ik weer. en dan wil ik hier misschien ook weer weg. Dus ik hoop het van niet, maar ja, ze zeggen dat ik er rekening mee houden moet. Dus nou ja, dan, het zou heel sneu wezen. Ja. En ondertussen zit je al lekker tot te smikkelen, hè? Ja. Ik lust toch wel een, maar niet. Ja, en is het afgelopen, dan is het afgelopen. Misschien krijg ik dan nog een bericht van een andere winkel dat die zegt van, nou, we willen jou wel hebben. Hè? Dus, maar afwachten. Dus, nou, dat was het verhaal, heren. Jo, nemen er toch nog in? Ja. Maar nou heb ik hier op een poort, want ik ga niet zitten. Net zo volgende week wel weer. Dus Jo kon de verleiding net weer steen. Nee. Ik heb het terug hier. Ik vind het zo lekker.